De meeste mensen broeken ze zodat de groene afvalcontainer net al te smarrig wordt. Deze lichtgroene GFT-poetsjes, al brekbaar stiet erop, maar net al brekbaar genoeg, vinden ze hier in Tietjerksradio. Er bleven te volle stukjes plastic oer als het poetsje compost wordt, zei de gemeente. Dat zou dan weer te krijgen af en bij de kwatte tiert die het afval had om te composteren. Ik ga ervan uit dat het goed is, dat het goed voor de natuur is, dat het goed opgered wordt in de natuur. En als ze zeggen dat het net zo is, nou, dan wil ik wel graag weten waar het van komt en hoe dat kan. En hoe ze het ontdekt hebben. Oké, ja, dat is een foute boel. Dus je bent er eigenlijk wel mee eens? Ja, zeker wel. Als het goed is, dan... Het is plastic, toch dan? Ja, dat zeker. Dan komt het plastic in het GFT-afval. Ja. Dat is niet goed. Het is eigenlijk absurd dat dit nou pas dat ze bedenken, hé, dat doen we toch maar net. Als wij iets gecomposteerd hebben, hebben we een schaaltje en daar gooien we het in. En dan gooien we het 1 keer in de dag zo in de groene container en dan is het klaar. De VVD-fractie in Tietjerksradiel had vragen gesteld onder de wethouder en is kritisch over het nieuwe beleid. Inwoners die nog wel de groene GFT-poeden broeken, krijgen een brief van de gemeente. En dan maak ik wat meer bakken, hemelie. Want ik hou net van die vieze containers. De gemeente had nog wel een advies van mensen die tussen net meer broeken kennen. Een container hoeft heel dan net zoekerskind te wezen. En je kunt beter wat bledjes onderin de bak lezen. Dat had de smargens in. En nu dan? Ja, en nou? Ik weet het al net. Ik ga nog extra lezen, dus ik moet het eerst wel even optikken.